Morgen is het Valentijnsdag. Mocht u een partner hebben die veel waarde hecht aan die feestdag, dan heb ik u bij deze op tijd gewaarschuwd. Kunt u vanmiddag nog mooi even langs de bloemen stressen? Ach ja, Valentijnsdag. Als tiener had die dag voor mij nog enig gewicht. De leden van de schoolkrantredactie hielden elk jaar een rozenactie. En het was altijd spannend of iemand er eentje voor jou had gekocht, die vervolgens ter overstaande van al je klasgenoten overhandigd werd. Sowieso was het een dag waarop ik, met een hart dat vol verwachting klopte, bij de brievenbus lag te wachten. Klaar voor de liefde die me op die dag aan mij zou openbaren. Maar is er anno 2019 nog iets liefs en oprechts aan Valentijnsdag? Een grote parfumerieketen verbloemde de vercommercialisering niet eens meer. Zij hebben deze dagen een reclame voor Zinglesda uit de mottenballen gehaald. Zinglesda is de dag voor de vrijgezel die ook in Nederland aan terrein wint. Afgelopen jaar viel die op 11 november, en online en in de winkels retten smeten die retailers met kortingen. Alles om de winkelende single het gevoel te geven dat hij zichzelf best eens in het zonnetje mocht zetten. De reclame van de parfumerieketen voor Valentijnsdag lijkt als twee druppels water op de reclame die ze maakten voor Zinglesda. En in de Valentijnreclame wordt gezegd dat je in ieder geval van jezelf moet houden. Kortom, wacht niet tot een anoniem aanbidder dat geurtje voor je koopt. Koop het gewoon lekker zelf. Laat dit uw argument zijn, mocht u morgenavond alsnog op uw falie krijgen dat u niks romantisch hebt gepland. Dat zelfs een bosje benzinepompbloemen al te veel gevraagd is. Valentijnsdag is niet meer de dag van de liefde, maar van de zelfliefde. Hou van jezelf, en verwen jezelf. En dan bij voorkeur door iets te kopen. Begrijp me niet verkeerd, Valentijnsdag is altijd een commercieel feest geweest, bedacht door mensen die willen dat je dingen koopt. En vanaf dit jaar hoef je dus niet eens meer iets voor een ander te kopen.